Mijn naam is Ricardo Mackenzie. Goeienaand allemaal. Hoe komen ze zo stil? Goeienaand allemaal. Goeienaand Oudtshoorn. Als die Weskaapse regering is ons baie jaren al betrokken hier bij de KAK-NK. Welkom hier vanavond. Het gaat baie lekker wees. Hierachter wacht Judith Sekuma voor ons en die jubbels voor ons. So vanavond gaan we een beetje litte losmaken en ons is hier om lekker feest te houden hier bij de KAK-NK. So kom ons geniet ons mensen en ons geniet alles wat Oudtshoorn te geeft. Allemaal wat Zuid-Afrikaans is. Geniet die feest mensen. Dank je.